Dit plaatsje zei eigenlijk alles over het dorp werd we joet binnen. Industrie en gewoon bewenning, dicht bij elkaar. Want daar is dit dorp grut op worden. Industrie, handel. We zijn joet in Koortse-Tille. Dit is Simmer Friesland. Ja, het is toch elke keer weer fascinerend om te zien wat mensen hebben om een historische waarde. En daar is het in de tuin, Klaas. Ja. Het komt er, ik ga wat mijn moeder, dus dat verbindt. En dit is op het tillen en ik kom van het tillen, dus daar ben ik heel trots op. En dus alleen maar foto's in de tuin, maakt het niks uit? Maakt het niks uit. Nee, als je het maar onderduurde bij de jeugd van hoe mooi had het wezen kan. Ja. Dit is al hier te zien, dat zullen we dadelijk ook doen in het dorp. Fabrieken, industriedorp, neem maar op. Ja. Toch even hier een vraag. Daar is de koorten en de tillen. En waar komen we nog van? Van de tillen of van de koorten? Van het tillen, hè? Ja, helaas. Ja, de koorten is ook belangrijk, maar de tillen is nog belangrijker, denk ik. Waar ben we? We zijn hier in het centrum van Koortse-Tille. Hier had vroeger de draaibreger staan. Dit is dus de tillen. Zo noemen we dat, hè? Je gaat daar naar de Roeham, je gaat daar naar de koorten. En ja, daar ga je het bregenhuis, daar ga je de industrieën. En hier, dit wie het plak. Nou, het kanaal van hier vroeger del en hier leidde de bregenhond zit hier in de grond zelfs. Dus dat je dit afgraven? Ja. Dan binnen fundamenten nog te zien? Echt. Ik ga ze zien, toen de riolering ompakt was, had ik de fundamenten niet lezen. Ja. En wat zou dat over het karakter van het dorp, zou dat nou is? Ja, het dorp. Vroeger weer de protohandel. Het kanaal hier weer bedrijvigheid, levendigheid. De kroeg gaan we hier bedrijvers. En nu is het verloren, de wei is omlijn van, de koorten, je kan nu sneller rijden. Maar het verbindt het dorp terug dat de industrieën op de ene kant zitten en de industrieën op de andere kant van het dorp. En het dorp blijft er tussenin. Is het klaar voor Klaas? Ja. 1, 2, go! Ik is het nog uit. Oh, ja, dat is vaker niet. Sla de rest even nooit, hè? Ja, hier moeten we nog even wat vertrainen, denk ik. Nou, Klaas, ik heb geen hichtevrees, dus dat scheelt. Moet dat weer zitten. Hey, waarom is dit zo belangrijk voor het dorp, deze survival run? Ja, dus een survival verbindt mensen. Hè? En wie ben je met zo'n run, als die georganiseerd wordt op het tillen? Een 150 vrijwilligers nodig. Kent je wel begrippen? Dat verbindt een dorp weer. Hè? En onzien dat we hier gaan binnen, dat we toch een industrieterrein gaan binnen, dan zie je wel dat er een hele grote industrie in lezen, maar de sport verbindt en verbroedert en maakt het mensen en het dorp geschikter. Wij zo oors de gondelveert hebben bij de boiler in Droegeham, heb je een apenkooi. Ja, daar komt het op del. En dat doen we met alle plezier, ja. Ten aardigheid. Dan moeten we er nog al, hè? Wie moet er nog al? Ja, het wordt een uitdaging. Ja, dat komt ook goed. We klauteren wel even. Nou, we staan onder het wetter. Maar dit draait het net echt om, hè? Het draait op dat bedrijf daar. Stertil. We zeiden het al, het zit in Koortse-Tille. Prachtig mooi bedrijf, maakt het hefbregen, ongehuurde wereld. En het wie van de eerste bedrijf hier. En daar kwam hier een proto personeel in. En die kwamen weer in een wenarkjes in Koortse-Tille. En zaten aan de gang die meesten het roverhuizen in het dorp. En zij is het dorp groeit. En voor Stertil is het een liedstapje naar het beton van Huidsma. Want daar moesten die wenningen maar bouwd worden tegen. Daar ben ik wenningen van Huidsma, ja. Die had Huidsma mij gebouwd, ja. Beton is grijs, dat lijkt het misschien saai, maar je moet ook wat jipper zien, je moet zien wat erin zit. En dan realiseer je gauw dat beton eigenlijk het meest duurzame bouwproduct is wat er is. Van dat beton maken wij verschillende producten. We hebben producten die wat eenvoudiger binnen op zich, dat zijn Hypion en barriers, dat is wat standaardachtig. En ingewikkelde producten voor de datacenter, distributiecentra, parkeergarages, ziekenhuizen, die worden gebruikt voor dat soort van gebouwen. En dat doen we in Nederland, maar dat doen we in Duitsland ook en dat doen we in België, daar komen we best wel heel ver mee.
Dat is een kokerligger. Dat is een grote voorgespannen balken. Dat is de langste voorgespannen ligger van het universum en omstreken hebben we ontdekt. Die hebben wij hier maken voor de havenbrug in Wansum. Die hebben we eerder dit hier ontworpen, produceerd, transporteerd op pontons en monteerd in de haven. Dat is wel wat een spectaculair verhaal. Wij vinden het mooi om dingen te doen die nooit gebeurd binnen. En ik denk die zo moeilijk binnen dat we er misschien wel een paar nachten wekker van lezen. Maar wij weten wel dat het uiteindelijk wel lukt. En dan kunnen we weer iets meer wat we kunnen. Wij vinden dat we moeilijke dingen doen moeten. Makkelijke dingen doen, dat is net goed voor een meisje en net goed voor een organisatie. En voor moeilijke dingen ben je beter. De hele week al zeggen wij binnen bij mooie huizen. Mooi verhaal. En dit keer mag ik naar een gebouw waar een heel soort huizen binnen. Dus een heel soort mooi verhaal. Kaatje Zwaarstra. Hallo. Mooi, dit is de coaster, de blikvanger van de Tille. Ja. Ja, mooi. En je bent niet daar? Op het hoekje? Ja. Maar dat verhaal, want dat is er, hè? Daar zit hier een bijzonder verhaal achter. Nou ja, vroeger was hier een boerenpleets en daar hebben mijn pa en bebbe wennen. En dus met hem dus ik tot ze trouwden. En toen ben mijn oom en tante hier kwam te waaien, dus als bamboe had ik hier achter het huis. Schitterend. En nu is dat opbrutsen en dit prachtige gebouw er van in plak kwam. En nou ja, dat maakt de cirkel een beetje rond eigenlijk. Zullen we eens een bindje in? Ik ben wel Ja. benieuwd hoe dat eruit ziet. Prima. En waarom heet het de coaster? Nou, het had een beetje de vorm van een schip als het van 4 raas jost. En natuurlijk kost tellen. Het jet bij de tellen. Wie kost tellen? Ah, dit is mooi om opzet. Ja, het is een prachtig gebouw. Het is, Hoeveel mensen wonen hier? 23 appartementen binnen er. Ja. En het is daar 3 verdiepingsheg en daar 2. En waarom ben je hier? Omdat mijn man een ongeluk gehad had en die had een hege dwarslesie. Die kan alleen zijn hals bewegen. Dus toen ben we hier kwamen, want de boer kreeg we net aan te passen. Dat weer, nou ja, te ingewikkeld. Het zit je wel smoek uit, hè? Ja, zeker. Vlinderkes, lom. Ja, het was eigenlijk oorspronkelijk natuurlijk de bedoeling dat het echt helemaal beton bleef, zo misschien. Maar wij vonden dit al wel wat gezelliger. Nou, dit is onze gemeenschapsruimte. Hier komen van mij de bewoners bij elkaar. We komen 1 keer in de maand bij waar normaal gesproken te koffie drinken. Maar ja, nou met de corona leidt dat een beetje op reg. Iedereen mist dat wel heel bot. Wie heb ik 1 keer in de maand altijd een activiteit. Nou, we laten in komen of we laten ook wel vaak eten komen. Maar dat vinden de meesten ook heel gezellig, want alleen nog eten, ja, dat is ook net altijd leuk. Nou, soms is alles gelijk vlees, dus iedereen kan erin en eruit. Ja, mooi even zien. De vastzitter van de club. Hey, wat betekent het nou dat je hem in Zandwarp van de Wenningstichting zo'n complex hebben waar je wel niet kennen? Nou, dat is heel speciaal, want ik bedoel, wij hebben verder net vallen naar mij, naar Ruisterveen of Boetenpost. Of als je wat minder worden naar een verzwarringshuis, maar je al naar het ergste deel, naar Burgum. Dat hebben we in de gemeente Gielendal net. Dus qua dat is het ideaal dat je hier, nou ja, eigenlijk blijven kennen, zolang als het kan. En tussenwaardig komt natuurlijk regelmatig door de vlier bij iedereen. Niet bij iedereen, maar bijna iedereen. En nou ja, het is allemaal gelijk vlees, dus je kan overal zijn. Maar later of wat dan ook maar, dus dat is ideaal. Koortse Tille krijgt de laatste sticker van deze week. Oren weken, dan hebben we nog 1 week simmer in Friesland. En dan beginnen we in mijn Bettendwarp, Oude Ziel. Oh, ja, zo.